belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Minister-president Ruggenaat heeft vanochtend nieuwe versoepelingen van de coronamaatregelen bekendgemaakt. De avondklok gaat vanaf aanstaande woensdag in om 11 uur 's avonds in plaats van 9 uur 's avonds. En dat betekent dat restaurants nu tot 10 uur 's avonds open mogen blijven. Wel gelden er nog restricties. Er mag binnen gegeten worden, maar er moet wel 2 meter afstand gehouden worden en niet meer dan 4 mensen mogen aan een tafel zitten. Bioscopen en casino's mogen ook weer open tot 8 uur 's avonds. En ook het strand is weer open. Vanaf aanstaande woensdag kan iedereen naar het strand tussen 4:30 's ochtends en 8 uur 's avonds. Ook daar gelden nog restricties. Dat betekent dat alleen mensen die in eenzelfde huishouden wonen met z'n allen naar het strand mogen. Of groepen tot maximaal 4 personen. Nederlanders mogen weer op vakantie. Behalve naar Curaçao en Aruba kan er ook gevlogen worden naar landen als Malta, Portugal en Thailand. Dat heeft het Nederlandse ministerie van Buitenlandse Zaken dit weekend bekendgemaakt. Aruba en Curaçao zijn nu kleurcode geel. Op Bonaire moet men nog enkele dagen wachten. Dat wordt per 19 mei geel. De nieuwe kleurcode voor Curaçao en Aruba en Bonaire zorgt ervoor dat veel mensen in Nederland willen boeken. In korte tijd zijn er veel reizen naar de eilanden hier geboekt. TUI gaat daarom ook op korte termijn 5 keer per week vliegen naar Curaçao. Dat is nu nog maar 2 keer per week. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratidão, oferecendo uma compensação. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor Curaçao. Afgelopen zaterdag werd door een groep burgers gedemonstreerd tegen de coronamaatregelen die de overheid heeft afgekondigd. Ze protesteren onder meer tegen het gebruik van de mondkapjes. Daarbij hadden ze een spandoek bij zich met de tekst: mondkapjes is slaafs. Slaven dragen mondkapjes. Volgens eigen zeggen hebben ze ook een brief gestuurd aan de overheid met de eis per direct alle coronamaatregelen in te trekken. Het multidisciplinaire team heeft ook afgelopen week weer veel controles uitgevoerd. In totaal werden er afgelopen week 83 zaken gecontroleerd. 26 daarvan kregen een boete. Het gaat onder meer om restaurants, truckypangs en cafés die zich niet aan de regels van de coronamaatregelen hielden. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Verschillende partijen die hebben meegedaan aan de verkiezingen van 19 maart zijn achtergebleven met enorme schulden. Dat meldt de Extra vandaag. De krant is benaderd door verschillende particulieren en bedrijven die nog steeds wachten op betalingen door de politieke partijen. Het is een vervelende zaak, want de bedrijven hebben vaak gewerkt aan t-shirts, vlaggen en andere zaken voor politieke partijen, maar hebben geen geld gekregen. De Extra zal er de komende dagen meer over publiceren en ook over de vraag of die mensen daadwerkelijk op hun geld kunnen rekenen. Koninklijke Marechaussee heeft een zaak in onderzoek waarbij een militair van de Curaçaose militie is betrokken. Die zou volgens verklaringen van een burger tegen een man hebben geschopt die op een scooter voorbij reed in de Calle Havana. De man raakte daarbij zwaar gewond. De Marechaussee onderzoekt de zaak en kijkt wat er precies gebeurd is.
Miss Universe Curaçao 2020, Chantal Wiertz, heeft gisteren tijdens de internationale Miss Universe verkiezing een plek bemachtigd bij de 21 mooiste dames ter wereld. Een plek in de top 10 zat er helaas niet in voor de Curaçaose. De Miss Universe verkiezing werd gewonnen door Miss Mexico. De verkiezing was live te volgen op de Curaçaose televisie. En toen Chantal Wiertz werd verkozen tot de groep van 21 mooiste vrouwen, werd er heel veel gereageerd op sociale media. Mensen zijn trots op Chantal Wiertz. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.